Horeca en recreatie zien als een berg op tegen de invoering morgen van het corona-toegangsbewijs. Ik moet zeggen, dit is wel een van de lastigste maatregelen die ons is opgelegd hoor, de laatste 1,5 jaar. En verder in deze Zeeland nu. Zeeland wil actie van minister Visser. En naar China weer geland in Terneuzen. Goedenavond. Morgen, dan is het zover. Voor horeca, evenementen en voorstellingen heb je een corona-toegangsbewijs nodig. Het is aan de ondernemers om die te gaan controleren, maar niet iedereen is van plan om daaraan mee te gaan werken. Voor veel ondernemers was het dan ook een hele worsteling om tot een besluit te komen. Bij speelboerderij Het Klokhuis in Sint-Arendskerke hebben ze toch maar besloten om de corona-toegangsbewijzen te gaan controleren. Maar dat gaat niet van harte. Ik moet zeggen, dit is wel een van de lastigste maatregelen die ons is opgelegd hoor, de laatste 1,5 jaar. Wij hebben vrij snel moeten beslissen van ja, wat gaan we doen? Want wij hebben heel veel reserveringen al op staan, aanstaande zaterdag, maar ook de weken daarna. Dus gasten kwamen wel met de vraag van, goh, moeten we straks bij jullie ook de app laten zien? En wij hebben beslist om dat dan toch maar te gaan doen. Het is ook een maatregel die gewoon ook niet logisch is in heel veel gevallen. Het is er soms ook moeilijk uit te leggen waarom we hier wel en ergens anders niet. Dus het is gewoon zo'n lastige dilemma voor ons ook geweest. Deze ondernemers in Goes doen het anders. Iedereen blijft welkom, met of zonder coronatoegangsbewijs. Ze gaan dan ook niet controleren. We moeten hier iemand bij de deur zetten en die moet mensen tegenhouden die niet welkom zijn. Terwijl die mensen er misschien helemaal niet voor hebben gekozen om wel of niet gevaccineerd te worden. Want het kan ook door gezondheidsredenen dat ze niet gevaccineerd kunnen worden. Dus wij vinden het wel ver gaan om te zeggen van nou jij mag wel naar binnen en jij mag niet naar binnen. Staat er dit weekend al een BOA of een politieagent voor de deur om te controleren, denken jullie? Dan zijn ze welkom om een goed gesprek te hebben. Maar in de grondwet van Nederland staat dat je niet mag discrimineren. En dat doen wij ook niet. Dus in principe hebben wij het idee dat we wel in ons recht staan en zijn de gasten welkom. Want ik denk dat het wel iets is wat je, als je wel discrimineert, dat je dat juist doet als je mensen niet binnenlaat. En dat doen wij juist niet. Ja, verslaggever Mark van Dam is in Middelburg bij de Kloveniersdoelen. Mark, ook daar hebben ze geworsteld met hun beslissing? Nou en of, horecaondernemers beseffen dat ze het nooit goed kunnen doen. Bij de Kloveniersdoelen hebben ze ook een verklaring gezet op sociale media. En dan zeggen ze, sommige gasten worden boos als we gaan controleren. En voor anderen, die worden weer boos als we het niet doen. Voor ons is het de hardste klap van deze pandemie. De hardste klap, wordt dat op meer plaatsen zo gevoeld? Ja, dat wordt zeker zo gevoeld op meerdere plaatsen in de provincie. Ondernemers hebben het idee dat zij de klappen kunnen opvangen voor de overheid. Dat zij aan de deur de discussies krijgen. Ja, daar zitten ze dan mooi mee te kijken. Ja, discussies dus. Ja, hoe zal dat denk je gaan? Nou, wat in ieder geval duidelijk is als je naar binnen wil in een restaurant of een café. Dat geldt niet voor de terrassen. Als je naar een evenement wil of een voorstelling, dan moet je zo'n corona-toegangsbewijs hebben. Tenminste, als je ouder bent dan 13 jaar, dan is het aan de ondernemer om dat te controleren. Ja, je vroeg het ook al in Goes, hè? Wordt er nou direct, denk je, streng opgetreden tegen ondernemers die hier niet aan meewerken? Nou, tijdens de inventarisatie hebben wij het idee dat het in het begin nog wel mee zal vallen. De soep wordt niet zo heet gegeten. Er zijn misschien ook wel niet eens voldoende BOA's om dat te doen. Maar het blijft wel zo dat als je openlijk blijft verzetten, dan loop je de kans dat je je zaak moet sluiten. Dat is dan aan de burgemeesters om dat te beslissen. Ja, we gaan in de komende tijd bekijken of dat ook echt gaat gebeuren. Mark van Dam, dankjewel. Minister Visser van Infrastructuur moet Zeeland helpen de PFAS-vervuiling in de Westerschelde tegen te gaan. Volgende week heeft het provinciebestuur een gesprek met Visser en met Vlaamse minister over PFAS. De verwachtingen bij Provinciale Staten voor die gesprekken zijn duidelijk. Ik verwacht daar in ieder geval een duidelijke lijn in hoe de vervuiling in de Westerschelde minder gaat worden. En dat heeft natuurlijk heel veel te maken ook met wat Vlaamse bedrijven, wat zij allemaal wel en niet mogen en mogen lozen. Ik denk dat het wel duidelijk tijd is om wat harder met de vuist op tafel te slaan. En of dat vertalen moet worden als boos, nee, we moeten duidelijkheid hebben. Wij zijn degene die de Westerschelde uitdiepen en dan flik je me dit. Dit kan gewoon niet.
Een protest van actiegroep WISE tegen de mogelijke komst van nieuwe kerncentrales in Zeeland en Noord-Brabant startte vanochtend in Middelburg op het Abdijplein. Daar kreeg provinciebestuurder Joannes de Bat een manifest. Daarna fietsten de deelnemers naar de kerncentrale in Borselen voor een protest. Nou, beste mensen, welkom allemaal. We zijn aangekomen bij de kerncentrale van Borselen. Wat we in deze 3 dagen willen doen, is vandaag van start gegaan, is protesteren, laten zien dat er verzet is tegen de komst van nieuwe kerncentrales. Wij denken vanuit WISE dat dat een slecht idee is, dat je moet investeren in duurzame energie, zon en wind en niet in kernenergie. Het wereldkampioenschap veldrijden wordt in 2026 bij Perkpolder verreden. De Internationale Wielerunie heeft het WK definitief aan Zeeland toegewezen, waarmee de provincie het won van België en Italië, die ook kandidaat waren. De wedstrijd wordt verreden op het oude Veerhaventerrein in Perkpolder. De initiatiefnemers denken daar meer toeschouwers te kunnen ontvangen dan in het centrum van Hulst, waar vroeger altijd het startschijn was voor de vestingcross. Milan Vader rijdt de komende 3 seizoenen voor de Nederlandse wielerploeg Team Jumbo-Visma. De 25-jarige Middelburger gaat zowel op de mountainbike als op de weg rijden. Zijn voornaamste doel is om in 2024 op de mountainbike een medaille te pakken op de Olympische Spelen. Bij Jumbo-Visma is Vader niet de enige Zeeuw, ook Mick van Dijken uit Koningsplaat staat onder contract. Wachten op de bus bij het station in Middelburg doe je vanaf vandaag in een groene oase van plantenwanden. Middelburg is de eerste Zeeuwse stad die meedoet aan Cool Towns. Dat is een project om steden groener te maken en daardoor te laten afkoelen. Planten die werken sowieso afkoelend. Natuurlijk door een extra laag aan te brengen aan je gevel is het ook nog een vorm van isolatie. Na 1,5 jaar dan zal het echt volledig tot zijn recht gaan komen. En ja, we hopen dus ook dat mensen zullen zeggen van ja, dit is echt gaaf en dit zouden we meer moeten doen. Criminaliteit ligt op de loer. Eén groot voordeel, op het moment dat je met je handen aan de planten gaat zitten, worden ze wel vies en daar houden ze meestal niet van. Dennis de Nooijer is terug als trainer in het Zeeuwse amateurvoetbal. De oud-voetballer werkte de laatste jaren in België en China, maar staat dit seizoen langs de lijn bij Terneuzense Boys. De Vlissinger is met veel plezier begonnen aan een nieuw trainersavontuur in zijn Zeeland. Ik heb hier natuurlijk best wel wat gewerkt, zeker aan deze kant. Hè. Hoek, Zaamslag zelfs nog, Filipijnen. Ja, Mitchell, dat is goed zo. En nou Terneuzense Boys, ja, dat bevalt me goed, ja. De laatste jaren werkte de Nooijer ook onder meer in China en België. Toch hoefde de oud-profvoetballer niet lang na te denken toen Terneuzense Boys hem in maart benaderde. Dat was gewoon een prima gesprek. En ik wist ook dat er een aantal hele goede spelers hier zaten, die ik zelfs nog in de jeugd heb getraind bij JVZ. En ik kon een aantal spelers halen en nou, dat is redelijk gelukt. Ja, en ze hebben je ziet het hier ook, goede accommodatie, goede club. Dus ja, en ik denk dat het niveau waar we op gaan spelen gewoon een prima niveau is. De trainer uit Vlissingen moet de Boys voor de zaterdag eerste klasse zien te behouden. De laatste 2 seizoenen werd de competitie vanwege corona niet afgemaakt. De Oranje-Zwarte hadden daarmee geluk, want ze verkeerden in zwaar weer en degradatie dreigde. De Nooijer weet daarom dat het geen gemakkelijke klus gaat worden. De doelstelling is erin blijven, dat heb je al gezegd, maar dat hebben wij ook uitgesproken. En ik denk wel, dat zie je vaak in zo'n competitie. Je hebt 5, 6 hele goede ploegen, dan heb je een middenmoot en dan heb je 3, 4 ploegen die wat minder zijn. Nou ja, als je daar natuurlijk boven kan blijven, dan doe je dat goed. De selectie van Terneuzense Boys werd flink gerenoveerd. De Nooijer verwelkomde maar liefst 8 nieuwe spelers, waaronder zoon Mitchell en ook Raymond de Vlieger van Goes. Ik was zelf ook wel graag weg bij Goes op een gegeven moment. Dus ja, toen was eigenlijk het kwartje wel gevallen toen Dennis mij ook wel benaderde om naar Terneuzense Boys te komen. En daarbij vond ik het ook wel leuk. Sprak de club mij ook aan. Ja, het was denk ik een goede match voor de trainer en de club die mij heeft doen besluiten om bij Terneuzense Boys te gaan spelen. Soms gaan er wel eens spelers weg en dan moet je nieuwe spelers halen. En dat hebben we goed gedaan. Alleen ja, het is jammer dat we, wat ik al zei, dat we net nog denk ik een hele goede spits missen. Want Terneuzense Boys zal het voorlopig moeten doen zonder de goals van deze geblesseerde Miroslav Peric. De Nooijer eist daardoor nog meer van de rest van zijn ploeg. Nou, proberen duidelijk te zijn naar de spelers. Hoe wil je spelen? Duidelijk maken dat je ook fit moet zijn, wil je in die klasse spelen. We hebben nu 25 selectiespelers, waaronder 3 keepers, 22 veldspelers. Ik denk dat we nu misschien 2 of 3 geblesseerden hebben. En dat is natuurlijk heel weinig. We hebben natuurlijk heel lang niet gevoetbald. En we staan nu waar we staan eigenlijk.
Morgen begint de competitie. Tenneuzense Boys trapt om 3 uur af tegen Neptunus Schiebroek. Het was vandaag half bewolkt, maar met temperaturen van rond de 21 graden was het toch een heerlijke nazomerdag. Morgen dan wordt het nog ietsje warmer. Vanaf zondag komt de bewolking terug en dan kan er ook hier en daar wat regen vallen. Straks onder meer nog het uitgebreide weerbericht en dan ben ik er morgenavond weer met het laatste Zeeuwse nieuws en dan ook met het weekoverzicht. Heel graag tot dan en alvast een fijn weekend.